vijf. Omdat... Zeg jongens, is het nou echt zoveel gevraagd om een beetje gezellig mee te doen? Dit staat toch ook gewoon in het boek? Ja, bijvoorbeeld een verhaaltje of zoiets voorlezen uit het boek van mythes. Nou, komt ie. Als Van Morsel gaat voorlezen, hoef je niet meer op te letten en kan je gewoon doen wat je zelf wil. Jongen uit, de opdracht! Ja, ik heb het opgenomen, dus maak je geen zorgen. Oh, hij slaapt. School is voor hem als een soort hobby of zo. Pieter, je bent op school. Pieter? Heel gast, beetje bijgeslapen? Al weken slaapproblemen. Mijn hoofd zit dan heel erg vol en ja... Ja, dat herken ik wel. Ik ga lezen. Ja, de enige soorten boeken die ik lees, dat zijn stripboeken. Timo blijkt gewoon een boekenworm. Misschien moet ik het ook gewoon maar een keer gaan proberen. Saaie boeken die worden niet uitgegeven. Ik wil aan het eind van het uur alle tekeningen bij mij ingeleverd hebben. Sorry mevrouw, maar mag ik alsjeblieft binnenkomen? Nou, ga zitten. Ga maar zitten dan heel snel. Als ik hier een onvoldoende voor krijg, dan is het jouw schuld. Hij kan wel een beetje normaal doen. Nou, ik vind het erg jammer voor je dat... Lezen blijkbaar niet de optie is voor jou om in slaap te vallen. En als je nu niet nog meer van mijn kostbare tijd wil verdoen... Het spijt me nog dat ik jou de schuld gaf. En met school komt het echt wel goed. Ik heb die hele uitleg van Van Morsel gemist. Er was een god die Ansa heet. Maar toen Van Morsel de opdracht uitlegde, was ik echt super blij met haar. Hij vroeg haar hem ook lief te hebben. Dit is het. Je moet gewoon naar de stem van Van Morsel luisteren. Want blijkbaar heeft hij slaapverwekkende werking op jou. Ah, Pieter. Pieter? Je ziet er fris uit. Lekker geslapen? Ja hoor. Ik heb prima geslapen. Die boekenreeks heb ik dus als audioboek gekocht. Nu kan ik overal, wanneer ik wil, naar mijn boeken luisteren. Nu gaat Pieter geen onvoldoende halen omdat hij slaapt, maar omdat hij stukken van de les mist. Aan de andere kant ben ik het helemaal met hem eens dat hij gewoon eens moet doen wat hij zelf wil in plaats van wat hij moet. Dat doe ik ook. I'm sorry.